Goedemorgen. Fijn jullie te zijn. Ik vrees me voor iedereen wie hier is. Some van jullie worden hier probably zitten en denken, oh, wie zijn hier jaser of wie zijn hier niet helemaal. En eindelijk mocht je dan maar iemand nog zo veel en weet wat de lied van mij denken, dat hij mij hier worden zijn over zo'n soortje danken. Wanneer en zo wat is, dan willen we dat met alle te zien in zondagshoren. Dit is de goede staat hem zijn. En God zijn woord is wondervol. En wanneer we ons zijn, dat lote nächste ding hebben nog wat geleerd. En hebben wat metnemen, kan ons änderen. Zij welkom hier. Onze boodschap van de eeuw, die handelt zich om een zaak wat ons leven niet wat ganz wat niet zijn. En vielleicht op een dag. De thema is een vrouw. De thema namelijk deze was, wat van een persoon vormt zich en die. Wanneer je wordt van Ronald Knilse hier, over aan hem denken, dan denk je wie zelf helemaal niet aan bloos waar hem zit, maar je denkt aan wat dat van een persoon is. Dus dat denken we van ons om zich. Wanneer ik kan denken dat mij wil jankeren, nu ons wil jankeren, nu Janne lied te spazieren vorm, dan, wanneer dat bekende lied zijn, dan denk ik al een beetje, waar moet me dat gaan? En dat is toch nog wat het van een persoon is. Dat is niet waar die lied zit of wat hij van huis zou. Wanneer ik die lied niet kennen doe, wanneer we die niet kennen, van ons zijn vreemd, een van de anderen, dan verzeker we door hand te komen uit te vinden, wat is dat van mens? Wat is dat van een persoon? En dan wanneer we dat eerst kennen geleerd, dan hebben we een indruk gevormd, manchmal niet unbedingt ons reis, maar dat ganze thema denken we dan vielleicht, nou weet wat de Bijbel over zo'n zaak als dat te zeggen heeft. Of vielleicht moet je denken, Ronald, van jou zijn de meeste lied wat hier te de kerk gebleven zijn, dat zijn al niet jonge mensen. Deze boodschap, deze is de jonge predigen. Ik zie al opgewassen, ik zie al gevormd. Als ik naar een jugend werd, dan wordt ons mij eenmaal gezegd dat we weer in een wisse tijd zijn. Dit weer de tijd waar ons karakter zich vormen deed. Ik had het al niet graag behouden, maar ik weet eigenlijk alleen wie ik hoe een boodschap wordt gepredigd. En dan zei de prediger wat van 90% van dat wat een mens feilen deed. Like, mij fällt zich dat zo dit, wanneer we nu denken aan hoe ons karakter zich feilen deed. 90% van dat had een mens gefeild, maar die 20 jaar oud werd. En andere weer mensen alle worden, die deden het niet meer zo grote onderscheid. Die feilen zich niet meer zo leicht dit of zo leicht dat, want die zijn al gevormd. Maar wat voor een persoon vormt zich en mij, of en die, dat is een zaak wat dollar in onze controle is, als wat we veel gleich toe te staan. We willen van jou in de Bijbel naar de kijken. Oh ja, we willen op het beden. We willen ons opneigen te je beden. Voor hem hemel, dankzij dat u ons niet alleen laat. Dankzij voor hem hemel dat u ons gleiche is. Dankzij dat u has ons genomen. Voor ik dank u dat u mij en dat u ons allen de alleen gegeven is en onze persoon een smakkere persoon te maken. Een meer ontreikende. Een persoon wat waardevol is rond ons. God, ik bid van jou dat u was te mij reden. Ik bid voor ons allen wat hier van jou hoort je doen. Ik bid dat u ons voor wat wijzen. En wat we willen kunnen meer dat worden wat u was hebt. Ik dank u voor deze alleenheid en ik bid dat die Jezus wil reden en ik zelfs kan te stoppen. Amen. We willen van jou nu een Bibelafschnitt draaien. Wat ik jullie kan zeggen, we nog niet veel kunnen hebben in de boodschap. 2 Timotheus, de tweede kapitel. En we vangen bij de 20ste vers aan.
En een groot gebied, en een groot huis zijn aber niet bloos goldene en zilverne gefäße, aber ook gefäße van hout en lijm. Eine sind zu einen ehrenvollen Gebrauch en eine groot dat Gegenteil. En wer sich von dort reinigt, dat nicht zu ehren ist, wordt een gefäß te ehren zijn. Dat door geheiligd en rein is. Dat de meester te alle goede woordje gebruiken kan. Want ik heb dus voor bij deze twee vers moet stilhouden en niet veel verder, moet niet veel nodig nemen. Dan mogen we wonderen, waar past dan zo'n twee Bibelvers, maar ik moet geen Bibel nemen. Einfach gezegd, maar dit zijn we alle bekend thuis. We hebben ook gefeesten, soms gebruiken we voor de reine zaken. En dan hebben we ook nog gefeesten, alle, die gebruiken we, waar we dat griezen neer smeten. En die gefeesten houden we alle in ons huis en we gebruiken die alle dag van de bed. Maar hier is dat te verstaan, dat het redt niet van dat huis, dat redt niet van die meubelstekken, dat redt niet van die kamer of die washroom of die wasstoel. Dat redt hier van mensen. Eins zijn te gebruiken voor de goede zaken, eins zijn te gebruiken voor de grieze zaken. En dat heeft me te denken gegeven, waar zie ik? Waar schafft het voor mij? Waar wenn es überhaupt zo'n vers staat in de Bibel of zo'n afsnit staat? Want we worden een beetje teruglezen, een paar vers verder, dan lezen we hier van deze paar wat er afgeëerd zijn. En 1800, die van geloven afgeëerd zijn. Zo hier weer mensen die weer afgeëerd. Dat weer, wat we kunnen zeggen, deze worden weer bruikbaar geworden voor de ongeheiligste zaken. We gaan hier een paar meer vers bij te doen, maar we nu met dit gedanke am zijn, dat we hebben samgefeesten, daar kannst du griezen neerscheren, samgefeesten, daar is du reinen neerscheren. Ten bijspel, want bij ons zijn het huis weer, en nu wordt du de gelegenheid of de opgave hebben, en ons huis moet een beetje te wonen, en dan wordt we die niet erklärt hebben, hoe hebben we deze zaken, hoe hebben we deze zaken, daar wordt je zelfs pas maar uitvingen. Ik stel me zover, dat moeten we alle zo meer, wanneer je even rein doen, dan moeten we beeld ontvangen, je feest op te merken. En wanneer we daar worden neerkijken, dan wordt ons dat wijzen, oh hier schmitst dat garbage neer, of hier schaden we de zakken neer, of wat immer we hebben. We worden dat voets weten, dat dit heeft zijn steen. Maar dit beeld hem zijn, waar we ons een beetje wieder van doen en ons zelfs neer laten, dat is, als mensen zijn we ook zo stit. Dat moeten we einfach bloß aannemen, dat we hebben geen schuldigheid, maar we leven in een wereld en we hebben immer mankans mensen, die zijn vol garbage. En wat ik dan nu naam met vol garbage steekt, dat is, die worden zich gleichen, want ze kunnen wem vingen, wat ook zo denkt als acto, en zo, ik wil gleichen wo hand tevoren in de reden negatief, of ik wil gleichen even demnächst te afreden. Wanneer ik val dat zie, dan fehlt me dat onze vriend is dat. En zo dan ga ik ook rond en ik ving uit. Graag zo als du bij ons en ons huis was, want du wordt was abriemen, du was dat mel willen wegzetten, du was maar niet van weten, hoe hadden ze lieden meldo's, dan worden du en ik ontvangen rond te gaan. En we worden ons dat zeker, wo is deze lied er meldo's, en we worden een nachtschupse je feesten waarschijnlijk maar opmerken, wat ik maar even dat rechte gevonden wordt. En dan word ik doorstaan en dan word ik me melden en schaar. Wenn dat je feest wordt me dat wezen, dat hier die zaken nemen wat ik brengen. Die meldo's, die worden allemaal vallen worden. Die hebben ook kracht voor dat door. Dan het nächste, want we worden rondgaan, wenn we gaan nu, zijn bij hem stoer geweest, en we willen samen van onze stoerzaken abriemen, wat we willen reinhouden, wo we later willen van brokken te eten, dan ga ik waar am huis rond, en ik zie in de vreemde huis niet bekend, en ik zie me, waar dat je feest. Ik merk wat op, ik zei, nou, dat hier tot niet gedaan. Ik merk something else op, maar eenmaal dan merk dat zelfs hier tot neer. En onze gemeenschap als mensen schaffen we langer en kracht staat.
Ik ga in je traag naar deze soort mensen wat dat gleiche te hebben wat ik even deel brengen doe. Zo wanneer ik gewoon te die zei, du bent mijn goede vriend, dat zegt u nog niet unbedingt dat du een zeer goede persoon bent. Maar mijn goede vriend bent. Wegen dat wat ik te brengen heb, dat gefällt die. En dat heb je al geleerd, er is een tijd, dat dit is een fijne gemeenschap. Deze twee, die doen een fijne gemeenschap hier. En zo, dat is wat hij zei van Hertje, wat de Presbyterianen tijd moeten mij zeggen, dus ik in de jugend weer, hij zei, zij mij weer die vriend zijn, dan weet ik weer du bent. Maar wat laten we ons opvallen? En dit is wat evident ons karakter vormen deed. Dat jefzoont, dat mij dat schijnt, met een mens top te zijn, weer veel negatief en veel zwaar allemaal gleich van te reden. Meestal allemaal gleich en troubles neer te komen, of van troubles te reden. En dan reden we ons om zich vol daarvan. En je hebt ons nog met schijn, interessiert ons vielleicht sogar noch. Spreche het 12e kapitel. We willen in alle versen nemen, spreken van jou. En dan, we zijn wat we ervan leren gaan. Maar wanneer je de Bijbel met haar spreekt, het 12e kapitel. En dan de 25e vers. Die zegt dus dit. Wer am hart bedoeld is, heeft dat zwaar. Maar wer getreust wordt, freut zich. Ab Hochtief sagt die Vers steht, Sorgen nicht im Herzen, Sorgen im Herzen kränkt, aber ein freundliches Wort erfreut. So dat zijn de gedanken wat we in ons hart hebben, wat we ons gefeest hebben gegeven. Dat wordt me entweder krank merken, of dat wordt me vrij merken. We geloven dat manchmal, dat is hoe we dat manchmal niet klar verstonden doen. Maar ik doe gerne en zo'n leeuw zijn dat ik ga dat even wat zwaar. Ik sorry over something. Ik vrij me van niks. Ik doe bloos sorry. En dan ga ik bij iemand die dat ik houd niet uit wil. Dat is bloos zoals het is. Meeste mensen wat sorry doen, dat die kijken of dit mij nou, dat is zo. Ik moet onderdenken. Spreuche 15, 2 kapitels wieder. De 13e vers. Een vrouw het hart maakt een vrouw het oeien zich. Maar de bedreigde leven is immer zwaar. De 2 vers wieder zegt het. Een bedreigde heeft niemals een goede dag. Maar wie goede moed is, die heeft jede dag een goede dag. Spreuche 17, vers 22, en dit vers zei je vielleicht heel goed uitwendig, maar die zegt dus dit. Een vrouw het hart, die krijgt zoveel goed als medicijn. Maar een bedreigden verdrieën de knokjes. En dat is voor jaren terug. Te jaren tijd, sommigen van ons worden nog denken dat we hadden om de tijd, die namen we COVID. En dan hadden we alle soorten schwierigheden. Dat is ook een tijd waar sommigen van ons begonnen dieper te denken over sommige dingen als wat we algemeen deden. Dat was ook een tijd waar ik ook aan sommige dingen begon te denken als ik manchmal heb. Dat is ook de tijd waar ik dat boek, dat lerenboek op Hochdeutsch als een prediger, had om van mij te lezen en mij bijna te lezen. Weet je waarom? Because dit boek leert ons dat we zelf een schijnend leven leven. Er zijn veel zo'n vers en lerenboek. Ja, we hebben van jou niet worden niet alle neergaan, maar ik wil hier een post een mensen uitnemen. Leren het 9e kapitel, de 7e vers. En die zegt dus dit. Go in vrede. Dat wat du te eten hast en drink dienen wien met zijn smaak. Dit is wat du doen kost en dit is wat God die geven wil. We zullen ons leven even schijn gaan laten. Als ik dit vers moet verlezen, dan vroeg me weer, zegt het, zo'n zegt de Bijbel?
Ja, zo zegt de Bijbel. Actually, deze soort versen en leren mij allemaal. Wie zullen ons tot leven schenken laten. Dat redt nu niet van een verantwoordingsloos leven, waar we onrechte dingen doen, of waar we vleeselijk leven. Maar we leven in een leven, waar we ons tot schenken laten. Nu treden we deze je feesten wat we eerst hadden. We hadden dat je feest van eren en we hadden dat je feest van oneren. Bekend in Colossen staat dat je feest van eren, trekt in 2 Timotheus, het tweede kapitel. En dit je feest, daar worden de rein en daar worden goede zaken opgewoord. Ohne zo'n je feest is dit, moet je dat in leven zwaar schaffen. Oder we horen ook dat je heiligste je feest. Dit is een je feest wat we hebben van wat bijzonder. De Bijbel noemt dat je heiligst. We zijn ook je heiligst. Ik wonder manchmal, hoeveel kun denkst du aan? En ik ga van jou einfach deze vrouw van mij en die. Maar hoeveel kun denkst du aan dat du je heiligst bent? Ik en du je heiligst. Dit zijn gedanken wat veel christen in leven zeer weinig denken doen. Ik zie je heiligst. Zo, dat woord heilig in dat kan ik zwaar toepassen. Want ik zie einfach ik. En wat woord ik kan mij als een je heiligste namen. Maar we moeten dat einfach geloven, ook aannemen. En dat hebben we goed schriftgrond voor. Dat we als God zien gingen, we zijn je heiligst. Zo, wanneer we nu worden de beste weg waar ik kan wat je heiligst verstaan, dat is wanneer we deze je feesten en onze huizen hebben. En we merken die einfach mal besonders rein. Dat denkt me nog van de jaren tijd, als ik een kleine jong werd. Dan maar even wordt mijn mama haar samen je feesten, wat ze aan de komen algemeen wordt haar, die wordt ze haar evangelium gehoord. Ik word immer als een jonge dochter, die weer hier ganz rein en de komen. Maar die hadden al lang gestaan, zo mijn mama en mijn oudere je zuster, die worden dus je feesten evangelium holen. Dan wordt einfach mal gründlich reingemerkt. En dat geeft zo'n kleine jongens mee aan de vrouw. Wat jij dan? Like, wat? En dan wordt mijn mama haar erklärt. We willen zo en zo wat schaffen. Vielleicht werden we slacht of something. We allemaal deze je feesten, die moeten we je scheid reinmerken. En dan wanneer de grote dag kwam, wo we dan de arbeid deden, dan zaten we dat je feesten niet persoonlijk wat bevloeren hebben. No, deze die hebben we je reingemerkt. Deze waar we brokken voor deze zaak. Zo, elders te reden. Dat is about zo dichtbij als we kunnen komen van je heiligst. Zoals een kleine jong wist ik dan, dat en dit je feest schmitst niet beschermd wordt. Nee, dit is je heiligst. Ik ben dat we dan nu reingemerkt. Maar wie zijn je heiligst? Ik wil mij en die van jou op deze gedanken draaien. Waarschijnlijk hebben we er maar van gereed. Niet dat ik nu wel van jullie tussen ontmoet heb en dat moet vielleicht ook persoonlijk zijn. Maar wanneer hast du het laatste mal God gedankt dat hij die je heiligst heeft? Ik zie je heiligst. Door Jezus zijn bloed. Heeft de arbeid van Jezus en mijn arbeid. En door werden zie ik je heiligst. Waarom ik van dit wel reden van jou is. Want deze je feesten bij ons, die dat ik een kleine jongen weet. Zo zou er smakkerij gemaakt worden. Dan willen we die voor something broken. Die worden niet bestreekt waar op een schopje zat. Nu hebben we een bijzondere arbeid en dat is waar we dat doen. Als God zijn kinderen willen we ons ook denkbaar zijn. Je dollar we ons worden denkbaar kunnen zijn, dat ik zie in je heiligste kind Gottes, je dollar wordt dat een onderscheid merken in mijn persoon. Dat thema wat ik eerst zei, weer, wat van een persoon vormt zich in die. En je heiligste je feest, dat is je feest wat zich God heeft overgeeft. Dat is je feest wat duimietig is. Dat is je feest, door wat de Jezus bij hem kon doorschelen. Dat is een persoon. Deze persoon is zo'n waar de Jezus kon doorschelen. En deze persoon, daar is bij hem vrede ben. Colosse 3, kapitel 15 vers zegt, dat we in de vrede God zal in ons regeren. En dit vers jankt me een kleine beetje mijn Einzelheit te gaan. Op Philippa 4 vers 7 hebben we nog een vers. En die zegt,
de vrede Gottes wordt hasse is. Als mijn en dien verständnis wordt ons bewaren. Er wordt ons reinhouden. Deze je heiligste je feesten, dat zijn die wat man moet gaan in de vrede leven. Vrede om Herrn. Deze je heiligste je feesten, die kunnen maar eenmaal vriendelijk zijn. Boven je. Wel, want dat beeld tussen mij verstellen. En ik moet leggen, we horen eerst in onze gebedskrans reden we al van, waar sommige mensen dat niet verstaan kunnen, waar God in gleiche dat. En dat is de trouwe zaak, wanneer we dan denken dat God heeft ons geheiligd en we dat aber niet verstaan doen. Wanneer u en ik dat denken doen, dat we zijn geheiligd, we zijn een goldene gefees. We hadden in ons tekst dat we een goldene en zilverne gefees zijn. Zo ik zie een goldene gefees. Dan moet ik vangen met dat om veel wichtiger te worden. Wat komt je neer? Wat heb ik in dit goldene gefees? Dat is ons alle klaar. Want wie bij ons amtelijk worden spazieren komen, wie worden bij hem zijn dat Jane lied doos en een komma, die is dieren geweest als dat 40 wat buiten om half staat. Wenn dat zo'n wichtige zaak, wanneer we die doos worden opmaken, dan wordt ons de sens merken, wanneer we worden zijn, of dat we alle dat afgang ben. Als ik van dat al, nou, zo'n schofkooi. Dat je feest wordt ons klaar worden, en dat je feest van wie dan worden inchecken, dan wordt werkelijk zeer wat wertvoller zijn, dus hoe ik dat niet geloond heb, zo'n die dat je feest te geven. Als God zijn kinderen, moeten we ons dessen wat gaan zijn. Dat we zijn in God zijn huis, als in je heiligste je feest. En dit vormt onze persoon. Dit vormt ons weg van denken. Dit vormt ons weg van arbeiden. En dit je feest, van we dat worden opmerken, dan moeten we er niet aan berekenen dat het plus wordt van zichzelf val zijn. Dan wordt zijn wat wertvoller neer je doen. Een zelfsicher mens is werkelijk plus val van zichzelf. Heeft werkelijk een spannend, is plus zichzelf. Ik en du zijn dit je feest. Ik kijk ons van jou aan. God heeft ons deze geheiligden je feest gemerkt. Dus we lezen dit in ons tekst, wat we veel meer vielleicht verstaan gaan. Te eren. Want ik en du in onze gedankenwelt moeten een beetje checken. Waar had u een actor? Het is de laatste nacht, dan wordt het een schijne nacht voor mij. Dat is de nacht, wanneer er irgendwo bij 2:30 bij hem opwaken en du was aan, oh, de sloop is waar. We hebben voor slopen. En dat is aber nog lang niet 's morgens. Dat is alle mogelijk en einer is gezond, aber einer würde sich wünschen, wenn einer noch können mit mir slopen. Dat is ook manchmal die tijd waar de zoon ook nog komt en vangt een morgen om dingen te denken wat een beetje schwierig zijn. Wanneer einer dort niet over die zaken controle heeft, dan bult dan heeft einer dit je feest van alle soorten draak. Wat er niet neer hier heeft. Wanneer einer dort over die zaken niet controle nemen heeft, dan vangst u anders om een leven in te checken. Wanneer ook nog niet over het ganze leven, maar nu dat ze nageeft. Dat is onmogelijk. Dat wanneer een mens zich met zware gedanken opvallen deed, dat hij wat 's morgens opwaken en zijn een brukbaartje feest verglaat. Wij ik zie met wat val je worden, wat meer rof gedrakt heeft. Dat is wat wichtig is, dat u en ik de verantwoording op ons nemen en dat we de gedanken door niet neerlaten. Dat is waar het manchmal wat door is, waar Jana komt en wel met die wat spazieren. En dan wordt je voet zeggen, ik zie niet nieuwsgierig te doen. Ik wil niet in deze vertaal zijn. Vielleicht heeft mij niet al manchmal zeggen, dat nu komt Jana van irgendwas reden. Ik ben sorry, nu kom ik nog wat reden. En dan word ik met hem aan, oh Jana is gewoon nieuwsgierig naar wat ik te vertalen heb. Nu allemaal heb ik wat te vertalen wat hij doelrieten deed. Dat is zo, want het staat is. Het scheelt, want Jan had antwoorden laat verder in mijn doel gereed.
Dat laatste pot van de boodschap, weil wir uns nach nähern kijken. Wat is mijn die schuldigheid over deze, de inhoud wat aan ons gefeest is? Nummer 1. Ik en du entscheiden wat voor gedanken we denken doen. Dit is einfach onze zaak. En we moeten dat aannemen, dat de gedanken wat du en ik denken doen, dat is de persoon wat we worden. En dezelfde tekst, of in hetzelfde kapitel van ons tekst, wanneer we het hadden wieder gelezen, dan zegt het im 42. vers, go de Jugendlust in dem Weg en streef naar de gerechtigheid. De Jugendlust, die zullen ze uitstich. Du bist verantwortlich. Onze listen, onze gedanken, die vangen in ons gedankenleven aan. Als ik deze boodschap aanvang te merken, mij zijn die een beetje schwierig. Wo fängt einer rood, oder wo fängt einer, ja, besonders dat mij zegt, we willen niet nu bloß weggehen und denken, ik ga niet rood. We gaan rood. Ja. De Bijbel leert ons veel. En Philippa, het 4. kapitel, dit vers jij je al alle uitwendig, dem durf ik dat niet lezen. Maar daar hebben we einfach een list van 8 verschillende dingen over wat we te denken hebben. Wieder, lieve broeder, wat waarheid is, wat eerlijk is, wat reich is, wat rein is, wat lieflijk is, wat zich goed heet. Is het een goede zaak, is het te geloven. Over deze zaak, dat denk ik nou. Had u en ik beständig zo'n gedanken, dat we worden kunnen beter dat worden voor wat God aansproken wil. Ik deel het laatste in een steed met, ob ik spaziert met een vriend, vertaal wat Jana te mij gedaan had, als we ons geschaft mal anfangen, am Anfang wieder, dan weer door een lied, die hadden veel geld, die hadden een grote kracht en dat wat. Die kunnen ons haar bloos je leven genomen en hadden je leenheden van ons waargenomen. En had ik dezelfde stukje eend. Maar zij deden niet. Zij zou wo we blind werden en zij hoopten ons dat we tot onze gekomen. Wat een grote Engels ik gemerkt heb. Als ik dit vertalen deed, naar mijn vriend, dan zei hij, dat hield zich mij zeer christelijk. Dan heb ik er later veel over gedacht. Jane lied, die schade bloos dat uit wat aan je feest bijna weer. Dat komt niet wat niet uit den dag. Dat komt bloos dat uit wat ze weer voor ons vreemde lied. Dan is het wichtig geworden, want du en ik van de over Maria, dat is de nächste week, maar we worden een ganz wonderbare, een ganz onerwartende gelegenheid, over een gelegenheid neerkomen en wie worden ons je feest uitscheiden. Wat wordt eruit komen? Dus hastig maar we dat je feest nemen en verder had tijd gehad ons rij te merken, scheiden we dat ook al uit. En dan komt er maar krijgt dat eruit wie we zijn. Wat komt dat? Wanneer we ons tussen een poliet manchmal, we worden ons vielleicht beleidigt voelen. We reden gewoon zeggen, een ten anderen, maar iemand adelige deel, wenn ik zie beleidigt geworden. Mijn man heeft irgendwas gezegd, en mijn vrouw heeft wat gezegd, wat ik niet gleich doe. En zo is ik beleidigd. Ik herken dat niet, dat ik in je heiligste je feest zie. Daar ben ik beleidigd. Wanneer ik niet dat wat de partner gedaan heeft, dat heeft mij wirklich nicht beleidigt, aber was mich beleidigt hat, ist, ich erkenne nicht, dass ich geheiligt zie. Wanneer ik dat klar heb, dat ik zie in je heiligste je feest Gottes, wanneer de kinderen niet gehoorzaam zijn, dan word ik niet dol worden, wegen ik erken wie ik zie. Ik loop toch niet zo'n gedanken neer. Wenn in deze heilige feesten, daar hebben we niet Oor, daar hebben we niet Beleidigung, daar hebben we niet onmoralische gedanken. En deze geheiligste feesten schaffen we beständig damit, dat we hier heilige gedanken, dat wanneer we immer hastig worden, dat je feest over kop draaien, stelt je niet slecht eruit.
Wenn ik leef en geloof, dat ik zie in je heiligste je feest, God te de eer. En dan, je langer en je dollar wieder klaar hebben, wanneer we dan in onze eigen lijn hätten, oder de lijn hätten neerkomen, dan stonden de mensen bezieben en zeiden, oh, dat zit zo christelijk. Dat zit zo raar. En dan worden we weer eenmaal in je feest, wat God brokken deed. En God kan mee in die brokken. En God wel, dat de mensen rammen aanspreken worden zeggen, dat zit christelijk. Dan denken we niet aan wat we ons uittrokken hebben. Dan denken we aan wat komt eruit, wanneer we eenmaal hastig in de kop stelpen. Mocht God ons alle zijn.